Het thema wie het klimaat als kans. Boeren binnen er alle keer op harde wijze mee aan de gang. We willen de resultaten graag verbeteren, de kosten niet onderbrengen. Dat zijn dingen waar we de wanden binnen. En als ten als wat van oorloopt, dan zo'n ik wat voor dingen van kennen die mooi binnen. Maar het moet wel geld opsmeten. Ik denk dat in de algemene landbouw dat de meeste boeren wel willen. Alleen dat we niet de mogelijkheden hebben en de ruimte om iets te kunnen creëren. Ik denk dat het daar toch nog wel een beetje op vast zit. Doen wat we kunnen doen en vooral niet laten opjagen door de gekte in de samenleving. Dat de boeren verantwoordelijk zouden zijn voor alle CO2-uitstoot. Minder fosfaat en methaan uitstoot. Zonder de groen geen kunstmest meer. Samen een paar zaken net boeren mee onder slag matten. Boeren hebben vaak het idee dat zij de schuld er al van krijgen. Dat is ook wel een beetje wat ik wel wat leeft. Hè. Waarom het vliegverkeer en de scheepvaart naartoe pakt, de industrie, mobiliteit, alles wordt maar meer. En wij met inleveren. En dat veelt net goed. Op de keerkomsten joert wordt een soort praat op kansen. Klimaat kan echt wat opsmieten. Voor de LTO is dat een wichtig aandachtspunt om boeren mee te krijgen. Ik ben al heel hard mee bezig om programma's hebben wij wel in, zoals vruchtbare kringloop, om te zien van hoe kun je die mineralenmanagement zodanig in beeld brengen dat er ik op sturen kan en dat er misschien geld maar kan besparen. Dus dat soort programma's hebben we rond en dat willen wij volle verder uitbouwen. In de doelstellings van het klimaatakkoord dat er eind deze maand is staat de opgave dat de landbouw de komende jaren 3,4 megaton minder broeikasgassen uitstoten moet. Dat is meer dan een tredde leger als nou. Een hele opgave. Maar oud-staatssecretaris Pieter van Geel, voorzitter van de klimaattafel van Landbouw, dat de afspraken voor de toekomst maken worden, denkt dat het kan. Erg belangrijk vind ik dat er een gevoel bestaat van urgentie en een gevoel om er samen aan te werken en om tegenstellingen te overbruggen. En die 3 punten die vind ik nog wel terug aan tafel en die vind ik ook hier in Drachten terug. Dus ik heb wel enig positieve gevoel over dat we uiteindelijk volgende week tot een akkoord komen.